started something. Zijn we iets begonnen? How to be led by the Spirit. Hoe geleid te worden door de geest. It is very important Het is heel erg belangrijk that we understand dat we begrijpen that we live in a spiritual world. dat wij wonen in een geestelijke wereld. And until En pas als you start becoming conscious of spiritual things, je zich bewust wordt van geestelijke dingen, life will never make sense. zal het leven nooit zinvol zijn. Are you getting what I'm saying? Begrijpt u wat ik hier zeg? We studied that We hebben bestudeerd in the book of Romans, in het boek van Romeinen. chapter 8, Hoofdstuk 8, verse 14. vers 14 to 16. tot en met 16. Verse 14 says, as many as are led by the Spirit, they are the sons of God. And verse 16 says, the Spirit bears witness with our spirit that we are the children of God. And then Proverbs 20 verse 27 says, Spreuken 20 vers 27 zegt, the spirit of a man is the candlelight of the Lord. Now translate, you don't need to open your Bible. en The spirit of a de man geest van een mens is the is candlelight de lamp of the Lord, van de Heer, searching all his inward parts. die de schuilhoeken van zijn binnenste doorzoekt. And we found out En we hebben ook gezien one of the most challenging things for most believers dat een van de meest uitdagende dingen voor de gelovigen is that they don't know the voice of God, or they don't know how to follow God. is dat ze de stem van God niet kennen of dat ze niet weten hoe ze God moeten So volgen. they follow anything. Dus ze volgen maar van alles. They follow anything that acts like God. Ze volgen maar van alles wat zich gedraagt als God. Can you imagine? Kunt u zich voorstellen If somebody just show up here in church dat als iemand verschijnt hier in de kerk and begin to call people's names en mensen zijn namen begint te one noemen, after the other, de een en de andere, the person open his church next door. Can you imagine? en dat die persoon zijn kerk hiernaast opent, kunt u zich gaan How many voorstellen Christians will run to go to him? hoeveel christenen er dan naar die persoon zullen toe rennen? Because he called their name. Omdat hij hun naam heeft genoemd. Are you getting it? Begrijpt u dit? And you can attribute that to God. En dat kunt u bijdragen aan God. Dat kunt u aan God linken. You can say, well, Je that's kunt power. zeggen, ja, want dat is echt krachtig. What he said is true. Want wat hij zegt is When waar. I was in France with my wife, En toen ik in Frankrijk was met mijn vrouw, and there was this man that came to us, en er was een man die naar ons toe kwam, and he used a statement. en hij gebruikte een uitspraak. He said, I can see Hij zei, ik kan zien you are very lucky. dat u heel veel geluk heeft. They did not stop there. En daar eindigde hij niet bij. He said, I can see. En hij kan zien, He was saying a lot of things. hij But zei heel veel dingen. by the time I turned and looked Maar at him, tegen de tijd dat ik me omdraaide en ik keek hem aan, toen bestrafte ik direct die geest. and he ran away. En toen rende hij weg. I told him, I am not lucky. En ik zei tegen hem, ik heb geen geluk, I am blessed. maar ik ben gezegend. Sometimes you hear Christians, they say, hello. En soms hoor je christenen zeggen, lucky. Hello, brother. Ja, I'm lucky today. What are you talking about? Waar heeft u het over? Is Lucifer your father? Is Lucifer dan uw vader? Lucky came from the word Lucifer. Want geluk komt van het woord Lucifer af. That was his name. Dat was namelijk zijn naam. As an angel. Als engel zijnde. He was not known as Satan. Hij was niet bekend toen als Satan. Now Lucifer. Nu, Lucifer. We need to understand this. We moeten dit begrijpen. That was his name. Dat zijn naam was. As an angel. Als engel zijnde. He was in Satan. Hij was toen nog geen Satan. And you should know. En u moet weten Every name dat elke naam speaks of
of something, van iets it spreekt. speaks of the level of hierarchy. Het spreekt van het niveau van hiërarchie. He was only called Satan Hij werd alleen maar Satan genoemd after the fall. nadat hij viel. So you cannot attribute lucky to your life. Dus u kunt geen geluk Also, toevoegen aan uw don't leven. go play lottery and go play. Ik doe niet aan all these people that loterijdingen. do Al die poker games. mensen die doen aan pokerspelletjes. Let me try my luck. Laat me even mijn geluk uitproberen. They never get anywhere, don't you see? Maar ze komen nooit nergens. Zie je dat dan niet of zo? Because the things we do Want de dingen die wij doen, can either connect us to God or connect us to the devil. kunnen ons of connecten aan God of connecten aan de duivel. Are you getting what I'm saying? Begrijp je wel wat ik nu zeg? So, we are getting somewhere. Dus we gaan ergens naartoe. So we found out Dus we hebben gezien that man is a spirit, dat de mens een geest is having a soul. die een ziel heeft. And last time we stopped in the area of the soul. En vorige keer Is dat zijn waar we we stoppen? gestopt op het gebied van de ziel. Is dat waar we zijn gestopt? He restored my soul. Op mijn ziel. Now we should understand Nu moeten we begrijpen. the day you got born again, De dag dat u wederom geboren werd. your spirit Uw geest was changed. werd toen veranderd. Your soul Uw ziel was affected as a result of the fact that you encounter God. was geïnfecteerd als resultaat van het feit dat u een ontmoeting had met God. It was purified. Het werd geheiligd. That's what the Bible says. Want dat is wat de Bijbel zegt. Somebody said, Pastor, are you trying to preach to yourself? No, I'm not preaching. And he was to a myself. pastor. It's in the book of Peter. That's Nee, what u it says. zelf, maar het staat in het boek van Petrus. Your soul was purified Uw ziel werd geheiligd. and it affected your body. En dat heeft effect gehad op uw lichaam. But you see, Maar ziet u, the way you used to think did not change. de manier hoe u ooit dacht is daarmee niet veranderd. The things that you have meditated on for far too long did not change. En de dingen waar u heel lang over na heeft gedacht zijn ook niet veranderd. What is meditation? Wat is overpeinzing? You read it, U leest het, you think about it, u gaat erover nadenken you talk about it. en u praat erover. That is meditation. Dat is meditatie. Actually, meditation, Eigenlijk meditatie it means to mutter, betekent om te moppelen. to speak under your voice. Om onder uw stem te spreken. So you see people complain. Dus u ziet mensen klagen. Alone by themselves. Helemaal alleen, wanneer ze alleen In zijn. their house. In hun huis. Tired of this. And this and that. They are angry with this. They begin to talk to themselves. Boos, ze beginnen tot hunzelf te spreken erover. The reason why they talk like that En de reden waarom ze zo spreken is because of what they have meditated on. is vanwege waar ze over hebben gemediteerd. Are you getting it? Begrijpt u dit? So what they meditated upon, Dus waar ze over hebben gemediteerd, that is what they talk about. dat is waar ze dan ook over praten. And those things En die dingen are happening from their soul. gebeuren vanuit hun ziel. So you can see a child of God get born again today. Dus u kunt het kind van God wederom geboren zien worden You vandaag. are so happy. En u bent dan zo You blij. just walk out of this building. En u loopt uit dit gebouw You insult someone. en u beledigt iemand. Does that mean you are not born again? Betekent dat dan dat u niet wederom geboren bent? No. Nee, You are born again. u bent wederom geboren. You are a child of U God. bent een kind van God. But your soul Maar uw ziel needs some work. heeft werk nodig. So today, Dus vandaag I want to take you into your mind. wil ik u in uw verstand So that brengen. I can remove some things out of your mind and Zodat ik replace God in your mind. bepaalde dingen uit uw verstand kan halen en God daarvoor in de plaats kan zetten. How many of you want to travel with me? En hoeveel van u willen graag reizen met mij? And I want to just talk just a little bit En ik wil het een klein beetje gaan hebben about this area. over dit gebied. We read last time from the book of James. We hebben kunnen lezen vorige keer vanuit het boek van Jacobus. James chapter 1. Jacobus hoofdstuk 1.
Let's start reading from verse 20. De vorige keer hebben we gelezen vanuit vers 20. And let's go to verse 21. En laten we nu naar vers 21 gaan. Are we there? Zijn we daar? He said, get rid of all uncleanness. Who should do that? En wie moet dit doen? Who should do that? Wie moet dit doen? You. Dat moet u doen. Do you know this Christian that you meet in God? One day you see somebody is really struggling. A man of God preached a message one time. En een man van God predikte een boodschap He op said, keer. the lady came to the altar. En hij zei, een dame kwam naar de kansel toe. She said, oh God, En ze zei, oh God, take this snuff away from me. neem dit snuif van me weg. How many of you know snuff? En hoeveel weten wat snuf is? How many of you know these people that smoke pipes? En hoeveel van u kennen deze mensen In die Africa is snuff. pijpen? And then they have roken? they put some things in their hand, they put it in their nose. En dan hebben ze ook zoiets wat ze in hun neus laten, dat is snuiftabak. Now this is a life story. Nu, dit is een levensverhaal. So the lady came to the altar. En die dame kwam naar Every de Sunday, so the man of elke God zondag. Dus de man van God will stand here, stond daar. watch the lady. En hij keek naar die dame. Every Sunday, Elke zondag she weer cried, haalde ze het uit. oh God, Oh God, take this snuff away from neem die me. snuiftabak van me. Oh God, Oh God, take this tobacco away from me. neem de tabak van me. Oh God. Oh God. So the man of God was tired. Dus de man van God was op een gegeven moment moe van. He waited after the service. En hij wachtte tot na de The dienst. lady was still pumping her pipe. En die dame Then was he nog asked steeds me, bezig met die pijp. did God put that pipe in your En mouth? toen vroeg hij die dame, heeft God dan die pijp in uw mond geplaatst? The lady said no. En die dame zei nee. So who is holding that pipe? Wie houdt dan die pijp vast? The lady said me. En die dame zei Say, throw it away then. En toen zei hij, gooi het weg dan. Sometimes the prayers we pray, Soms de gebeden die we bidden, we don't need to pray, die hoeven we niet te bidden. but we need to act. Maar we moeten handelen. Now, what does caused that lady to always have in this pipe? Nu, wat zorgt er nou voor dat die dame altijd aan die pijp zat? Tell somebody the mind. Zeg tegen iemand het verstand. How many of you are here with me today? En hoeveel van u zijn er hier bij mij We are vandaag? traveling. Tell somebody. We zijn aan het reizen. It's good. Nobody here is smoking pipe, so I don't Het is know. goed dat iemand hier pijp rookt. Ik weet het niet, alleen Jezus weet het. Hallelujah. Can you imagine Kunt u zich voorstellen that lady dat die dame, when she was 14 years old? wanneer ze 14 jaar oud was, She started to smoke pipe. dat ze begon met die pijp. Now you see, in our spirit, Nu ziet u in onze geest is what we call willpower. is wat wij noemen wilskracht. So the day you got born again, Dus de dag dat u wederom geboren werd, God said to you, zei God tegen if u, any man be in Christ, he is a new creature. wie dan nu in Christus is nu een nieuwe schepping. All things have passed away. Het oude is voorbij gegaan. Behold, all things have become new. Zie, alles is nieuw geworden. It's up to you to know what are the new things En nu is het dus aan u om te weten te komen wat dan die nieuwe dingen and what are zijn. the old things that is past. En wat dan die oude dingen zijn die voorbij zijn Because gegaan. we learned last time Want we hebben vorige keer geleerd that the solution for your soul dat de oplossing voor uw ziel is the word of God. het woord van God is. The word of God Het woord van God is the way for your is soul. de weg voor uw It's ziel. the truth for your Is soul. de waarheid voor uw It's ziel. the life for En your het soul. is het leven voor uw ziel. When you see somebody complaining, En wanneer u iemand ziet the person klagen, lack life. dan heeft die persoon dus gebrek aan leven. When you are full of life, Want wanneer u vol bent van leven, you don't complain. dan klaagt u niet. You praise God. Maar dan prijst u God. When you are full of life, Wanneer u vol bent van leven, you speak the truth. dan spreekt u de waarheid. When you are full of life, Wanneer u vol bent van you leven, are honest. dan bent u gewoon And then if you eerlijk. rebuke somebody, Zelfs als u iemand bestraft, you are not rebuking because you are troubled. dan bent u niet aan het bestraffen You omdat are u speaking the bestraft truth. bent, maar dan spreekt u de The waarheid. attitude of somebody that is full of life De houding van iemand die vol van leven and somebody is without life. en iemand zonder leven zijn twee verschillende The dingen. person that is not full of life Die persoon die niet vol van is leven so is, busy. is aan het verstikken. That's why he complains. Want dat is namelijk waarom hij zo klaagt. That's why he is bitter. En daarom is hij zo verbitterd. That's why he feels
persoon die vol is van leven, looks towards the future, die kijkt op naar de praise toekomst, God for the now, die prijst God voor het heden and is moving forward. en die gaat voorwaarts. Are you getting it? Begrijpt u dit? Now God in his infinite wisdom Nu God in zijn alomtegenwoordige wijsheid said something heeft iets gezegd to us. aan ons. He said, remember not Hij the former heeft things. gezegd, herinner niet hetgeen wat destijds gebeurd is. Remember not. Herinner niet, Isaiah 43. Jesaja 43, Neither consider the things of old. en zie niet op de dingen van For oudsher, I am doing a new thing. want ik doe iets nieuws. Now when the devil Nu wanneer de duivel want to attack you, u wil aanvallen, he takes you to your past. dan gaat hij u juist weer naar uw verleden. He takes you to your Dan past. neemt hij u mee naar uw verleden. Remember, Herinner what started off for your life is to restore you. dat Gods doel voor uw leven juist is om u te herstellen. The restoration doesn't happen without a fight. Maar herstel vindt nooit plaats zonder dat er eerst een gevecht aan vooraf gaat. Restoration doesn't just come because you say restoration. En herstel komt niet omdat u zegt herstel. As a matter of fact, Laat het zo stellen. God can never use you God kan u nooit until he first of gebruiken. all change how you think. Pas als hij eerst uw denken veranderd heeft. You didn't hear me good. U heeft me niet goed aangehoord. If you need money Als u geld nodig heeft for breakthrough, voor uw doorbraak, God dan zal God first of all allereerst change your attitude uw houding veranderen towards money. jegens How geld. you see money. En hoe u How geld you ziet think about en money. u over geld And the way denkt you view it. en de manier u het overziet. Are you getting it? Begrijpt u dit? God is not just going about throwing things on people God gaat niet zomaar dingen op mensen gooien without first of all changing how they think. zonder dat hij niet allereerst uw denken daarin heeft veranderd. Is somebody getting it? Begrijpt u dit? Most people that are sick in church, De meeste mensen die ziek zijn in de kerk that are taking pills in en church, die medicijnen innemen in de kerk. and most people that you always see, you don't know what is wrong with them. En de meeste mensen waarvan u niet weet wat er mis If you is. really look deep down in Als u them, echt diep in most of them are bitter. zijn de meeste van hen gewoon verbitterd. They deal with Ze unforgiveness. hebben te maken met onvergevensgezindheid. There's just something that they don't want to let go. Want er is namelijk altijd iets wat ze niet willen loslaten. There's something that is unconfessed. En er is iets wat dus niet beleden And is. they're holding on to it. En daar houden ze zo aan And vast. that thing En dat ding is causing them problems. zorgt voor hun problemen. So whenever the devil Dus wanneer de duivel want to attack you, u wil he aanvallen, comes to the arena of your mind. dan gaat hij naar het gebied van uw verstand toe om u daar aan te When vallen. you meet somebody with a healthy mind, En wanneer u iemand tegenkomt met gezond no verstand, matter the sickness that is attacking the person's body, maakt niet uit welke ziekte die persoon zijn lichaam dan the aanvalt, person lives long. die persoon zal lang leven. Tell somebody your mind. Zeg tegen iemand uw verstand. So while you were young, Dus terwijl u jong was, let me say that's not a good example. laat me zeggen, dat is niet helemaal een goed voorbeeld. Now this is your memory. First of Nu, all, your memory. dit is uw geheugen. When you go to the hospital, Wanneer u naar het ziekenhuis gaat, doctors they will tell you about consciousness. dan zullen dokters u vertellen over uw bewustzijn en uw They onderbewustzijn. call it conscious mind En ze noemen het bewustzijn and subconscious mind. en onderbewustzijn. That's how they call it. En dat is hoe ze het noemen. Now doctors, Nu they don't doktoren really know what is this. weten niet echt wat het onderbewustzijn inhoudt. But they always say Maar ze zeggen wel there is altijd something in that person dat er iets is in die persoon that makes the person act that way. die persoon zich zo laat gedragen. And they don't have solution for it. En daar hebben ze geen oplossing voor. They don't know how to help the person. Ze weten niet hoe ze die persoon But moeten today I will tell helpen. you what happened. Maar vandaag zal ik u vertellen wat er is gebeurd. And I will show you the solution. En ik zal u daar ook de oplossing voor laten zien. How many of you have been in church? They tell you forget and forgive. Forget and forgive. En But they never tell you hoeveel how. van u hebben gehoord in de kerk, vergeet en vergeet, vergeet en vergeet. Then Maar ze vertellen u nooit they hoe. also tell you let go, let go, En let dan go. vertellen ze ook tegen u, ja laat het los, laat het los. How many of you have heard that in En church? hoeveel van u hebben dat in de kerk gehoord, ja laat het maar los, laat het maar Brother, let los. go. Broer, laat het los. So ask the person how. Dus vraag die persoon Because every hoe. day I am dealing with this same thing. You Want say let go. elke So keer how? heb ik te maken met dat ding, elke dag. En ik weet niet hoe. En hoeveel van u willen het hoe juist weten.
Now look at it. Nu laten we er naar kijken. So, when you were a baby, Dus toen u nog een baby was, your mother bought you a toy. had uw moeder een speelgoed voor u gekocht. Let me say a toy. Laten we zeggen een pop. Are we in Isaiah 43? En zijn we in Jesaja 43. The first day that that doll was given to you, De eerste dag dat die pop aan u gegeven werd, that information about that doll was in your conscious mind. So, even when you don't see it, was die informatie die met die pop meekwam in uw bewustzijn. can you translate this message? Yes, sir. So, let me slap myself. Let me say Laat me zelf somebody. een klap geven. Slap me. Laat me zeggen dat iemand mij een klap gaf. Okay? That slap, the first day it happened, it affected conscious mind. En die eerste dag dat die klap werd uitgedeeld, heeft een effect gehad op mijn bewustzijn. I could easily remember that slap. En die klap kon ik me dan heel makkelijk herinneren. Now, for that information about that slap to get to my subconscious mind, Nu, voor die informatie over die klap om naar mijn onderbewustzijn te gaan, there is an unconscious practice that I do without knowing. is er een onbewuste handeling die ik doe onwetend. I talk about it Ik praat erover dan and I think about it. en ik denk er dan over na. Every time I talk about it En elke keer dat ik erover and praat I'm thinking about en it, ik erover nadenk, I am transferring that information to my memory bank called subconscious. lever ik die informatie over aan mijn geheugenbank, wat genoemd wordt het onderbewustzijn. So it is here. Dus het is daar in mijn onderbewustzijn. It starts with a slap. Het begint eerst met een klap I can remember it easily. en ik kan me dat makkelijk herinneren As an act of my will. als handeling uit mijn wil. But every time I think about what happened Maar elke keer dat ik nadenk over wat er is and gebeurd I talk about what happened, en ik praat over wat er is I am gebeurd, doing a practice. doe ik een handeling. I am transferring information Ik lever informatie from over my conscious mind uit mijn bewustzijn to my subconscious naar mind. mijn onderbewustzijn. Now that slap Nu die klap can sow a seed in me kan een zaad in mij zaaien called unforgiveness. wat genoemd wordt onvergevensgezindheid. Where is the unforgiveness? En waar is die It is onvergevensgezindheid? not here. Het is niet langer meer in mijn bewustzijn, Because somebody can come to me want iemand kan naar me toe komen. and say to me, En hij kan tegen mij zeggen, well, nou, do you have a problem with anybody? heeft u een probleem met iemand? No. En dan zeg ik nee. You really feel good about it. En je voelt je er heel prima over. Now one day, Maar op een dag you met that person that slap. kom je die persoon weer tegen die u die klap heeft uitgedeeld. You did not see this person for years. En u heeft die persoon jarenlang niet gezien. You think you are forgiven. En dan denkt u dat u die persoon wel heeft vergeven. You really think you have let go. En u denkt echt dat u het allemaal heeft losgelaten. You really think it's over. En u denkt echt dat het echt wel voorbij was. You met Johnny. Maar nu komt u Johnny tegen. Then En dan something in you is er iets in u rise up. wat nu in één keer oppopt. Your subconscious. En dat heeft te maken met uw onbewustzijn. It remembers Dat herinnert zich namelijk what Johnny did. wat Johnny u heeft aangedaan. Then best anger. En dan heeft het geboorte gegeven aan boosheid. That shows En dat laat al you zien did not forgive. dat u helemaal niet heeft Then vergeven. you store it in your Maar u storage heeft bank. het opgeslagen in uw geheugenbank. Subconscious. Onderbewust. And you can be sick. En u kunt ziek zijn. Going to the hospital. En u gaat naar het Doctors cannot see ziekenhuis. nothing. En doktoren kunnen helemaal niets That aan thing doen. in you is eating you up. Maar dat ding binnen in u vreet u op. Is somebody learning something? Leert iemand hier iets? Take somebody in the mind. Zeg tegen iemand met verstand. So, Dus, this unforgiveness deze onvergevensgezindheid
gezindheid It's a spirit. is een geest. It's a demonic spirit. Het is een demonische geest. The day you got born again, En de dag dat u wederom geboren werd, God also gave you a brand new spirit heeft God u ook een splinternieuwe geest gegeven. and wrote on it En hij heeft erop geschreven, love. liefde. Romans 5. Romeinen 5. Is somebody learning something today? Leert iemand hier iets vandaag? Get there for me, Romans 5. En laten we naar Romeinen 5 toe gaan. Verse what, sweetheart? Romans 5 verse. Romeinen 5 vers. Verse what? Verse 5. Or verse 1. Of vers 1. Go to Romans 5. Laten we naar Romeinen 5 toe gaan. Verse 5. Vers 5. Romeinen 5 vers 5. Is computer angry with me? Such hope never disappoints or dilutes our shame or shames us. For God's love has been poured out in our heart. There's somebody in our hearts. Zeg tegen iemand, het is uitgestort in onze harten. There's somebody in our hearts. Zeg tegen iemand, in onze harten. How many of you are learning something? En hoeveel van u leren ons iets? So, the seed of unforgiveness En het zaad van onvergevensgezindheid was planted in you werd geplant in u because of your past. vanwege uw verleden. Whenever the devil want to attack you, Wanneer de duivel u wil aanvallen, he brings you to your past. brengt hij u altijd naar uw verleden toe. The things that happened to you. De dingen die er met u gebeurd zijn. He brings you to your mistakes. Hij brengt u terug naar uw fouten. He brings you to your failures. Hij brengt u terug naar falen. Maybe you walk on the street one day. Misschien heeft u ooit op straat gelopen. And 3 different guys that you slept with. En u bent 3 verschillende mannen tegengekomen en u bent in uw They can verleden cause your day to be sour. alle 3 tegelijk met ze naar bed gegaan. En het kan ervoor zorgen dat u als christen daar heel zuur van wordt als u dat weer tegenkomt. All in one day. En het is allemaal binnen 1 dag gebeurd. Because you met Johnny. Want u bent Johnny tegengekomen en de duivel zei, oh jij hebt het gedaan, je bent Timotheus tegengekomen. En de duivel heeft het gedaan. En je komt een andere persoon tegen. Why is the devil doing that? En waarom doet de duivel u dit aan? He only attacks you when you feel condemned. Hij valt u alleen maar aan daar waar u zich beoordeeld voelt. Help ik iemand om iets te The begrijpen? devil attacks you when you feel condemned. De duivel valt u aan wanneer u zich veroordeeld voelt. And he also attacks you En when hij you valt u dwell in your aan past. wanneer u blijft bij uw verleden. The things that happen to Voor de dingen die gebeurd zijn met u. you. What does your past do to you? En wat doet uw verleden met u? Your past Uw verleden causes you zorgt ervoor to forget dat u vergeet what God wants you to remember. datgene wat God juist wil dat u zich herinnert. And to remember En juist om u te what herinneren God wants you to forget. aan datgene wat God juist wil dat u vergeet. Because you can never forget something when you keep on thinking about it. Nooit iets vergeten wanneer u er steeds maar weer over na bleef denken. You can never forget something when you keep on talking about En it. u kunt ook nooit iets vergeten wanneer u er altijd maar over blijft praten. So you can be walking like this. Dus u kunt zo lopen This huge man als een hele grote on the street. op de straat. People are looking at En you mensen kijken with your naar nice u shirt met uw mooie and your blouse nice shoes. en uw mooie They say, schoenen. wow. En ze zeggen, The oh guy is a wauw, gentleman. ja die man hij But is you are just a time een bomb. geweldige man, maar u bent van binnen gewoon één grote tijdbom. Because human beings, Want de mens they are so deceived zijn zodanig misleid to focus more on the outside. om zich alleen maar te richten op de dingen van de buitenkant. But they don't know Maar ze weten niet that what really carries a man dat datgene wat echt een mens is draagt, not the outside. niet de buitenkant It's the is, inside. maar juist de binnenkant is. Are you getting it? Begrijpt u dit? And because many people dwell a lot in their past, En omdat heel veel mensen juist blijven hangen in hun verleden, they are demonized. zijn ze gedemoniseerd. They are under demonic influence. Ze zijn onder demonische invloed. The Bible says in 2 Corinthians 4, De Bijbel verse zegt 4, in Corinthians 4 vers 4 that Satan is the God of this world system
Dat Satan van deze wereld is. Blinded the mind of the unbelievers that they will not believe. En dat hij de gedachten heeft verblind van de ongelovigen. So now, Zodat ze niet zouden geloven. Dus nu, God, who is very wise, die heel wijs is, than the devil, wijzer dan de he duivel, said, I will help you heeft gezegd, ik zal u helpen to bring restoration to you. om herstel tot u te brengen. But for you to be restored, Maar voor u om hersteld te worden, you must embrace the truth. moet u wel de waarheid And the omarmen. truth En de waarheid is Jesus. is Jezus. It's not your own Het is idea. dus niet uw eigen ideetje. It's not your thought. Het is ook niet uw gedachte. It's not your Het imagination. is ook niet uw The inbeelding. truth is De Jesus. waarheid is Jezus. Amen. So it's either you embrace Jesus Of u omarmt Jezus as the way, als de weg, as the truth, als de waarheid, or as the life. of als het leven. Either you embrace it Of u omarmt het, or you embrace your own ideas. of u omarmt uw eigen ideeën. Now God says, Nu God heeft gezegd, I will help you now ik zal u nu helpen to deliver you from this. om u van onvergevensgezindheid te bevrijden. Now God came with his word. Nu God is gekomen met zijn woord. And the word of the Lord is written. En het woord van de Heer is geschreven. When you stand praying, Wanneer gij staat te bidden, forgive. vergeef dan. Is that what the Bible says? Is dat dan niet wat de Bijbel zegt? The first day you read it, De eerste dag dat u dit heeft gelezen, it was in your conscious mind. werd het in uw bewustzijn geregistreerd. The first day you read it, En de eerste dag dat u het heeft gelezen, the first day you read it, de eerste dag dat u het heeft gelezen, is in your conscious mind. is het nu in uw bewustzijn. So as an act of your will, Dus als handeling vanuit uw wil, you remember. herinnert u het zich. Now, how do you transfer the word of God from your conscious mind Nu, hoe levert u nou het woord van God vanuit uw bewustzijn to your subconscious? naar uw onderbewustzijn toe? It's very simple. Dat is heel simpel. Think about it, U moet erover nadenken. talk about it, U moet erover praten. practice it. En u moet het ook doen. When you think about the word, Wanneer u over het woord nadenkt. you talk about the En word, u praat over het woord. and you practice the word, En u brengt het woord in praktijk. you are transferring information Dan levert u informatie over. from your conscious mind Vanuit uw bewustzijn. to your subconscious mind. Naar uw onderbewustzijn toe. Why do you do that? En waarom doet u dat nou? Because a day is coming where you will be tested. Omdat er altijd een dag aankomt wanneer u op de proef gesteld zult worden. A day is coming where you will be attacked. Er zal altijd een dag komen dat u aangevallen wordt. And what you have in you En datgene wat u dan heeft binnenin is u, what will come out. zal datgene zijn wat eruit zal komen. If I look at the fruits that come out of a tree, I know the state of a tree. En als ik zie wat voor vruchten er uit een boom komen, dan weet ik de gesteldheid van die boom. The Bible says from their fruits we shall know them. En de Bijbel zegt, aan de vruchten herkent men de boom. Don't just us stand here and cast out demons with bad character. You know the Ga niet problem. zomaar hier staan en de molen eruit drijven, terwijl je een heel slecht karakter hebt, want dan heb je gewoon een probleem. Because what carries the anointing is character. Want It's not wat de operating in zalving spiritual gifts. draagt, is karakter en niet het feit dat u opereert in geestelijke gaven. We have all these many people with gifts with no character. We hebben zoveel mensen met allerlei gaven zonder karakter. Are you getting it? Begrijpt u dit? And why they don't have character? En terwijl waarom hebben ze geen They karakter? don't practice what they say. Dat is omdat ze niet doen datgene waar ze over praten. They don't. Dat doen ze niet. They can tell you a lot of great things. Ze kunnen je allemaal geweldige dingen vertellen. En je zegt, oh krachtig, What is revelation? wat een openbaring. Oh, Oh, this is good. ja, dit is goed. Only they themselves don't practice it. Maar alleen zij zelf brengen het niet in And praktijk. that is just noise. En dat is gewoon zomaar lawaai maken voor niets. Are you getting this? Begrijpt u dit? So you see, Dus ziet u, for you
voor u to replace unforgiveness, om onvergevensgezindheid te verplaatsen, you must feed your subconscious with forgiveness. moet je je onderbewustzijn met vergevensgezindheid voeden. How do you do it? En hoe doet u dit nou? The word, Door het woord, talk about it, door te praten over het woord Practice it. en door het woord te doen. practice it, Het te doen, talk about it, erover te praten practice it. en het te doen. The more you do that, Hoe meer dat u dat doet, the information die informatie dan, lives here die u heeft in uw bewustzijn, verlaat dan and it comes to your subconscious naar uw onderbewustzijn toe. and it stays there. En daar blijft het dan zitten. Now, Nu, tomorrow, morgen, you may not be dealing with unforgiveness. mag u misschien niet te maken hebben met onvergevensgezindheid. But in the next tomorrow, Misschien overmorgen you don't have problem heeft u geen problemen with nobody. met niemand. Then 2 years later, Maar 2 jaar later opeens you met Johnny. komt u Johnny tegen. Johnny was the person that sowed a seed in your life En Johnny was de of persoon die een unforgiveness. zaad in uw leven heeft gezaaid van te noemen onvergevensgezindheid. Based on what Johnny did to you, En gebaseerd op wat Johnny u heeft aangedaan, you were unforgiven. bent u onvergevensgezind geraakt. 2 years later, En 2 jaar you later met Johnny. komt u Johnny weer tegen. The spirit of unforgiveness in you En die geest van was onvergevensgezindheid there because you meditated on what Johnny did. was daar omdat u heeft over nagedacht over wat Johnny u zo heeft aangedaan. And part of meditation involves talking. En een deel van meditatie is erover te As a matter praten. of fact, the highest form of meditation is speaking. En laat me het zo stellen, de hoogste vorm van meditatie is het uitspreken ervan. But now you come in contact with God. Maar nu bent u in contact gekomen met God. And God gave you his word. En God heeft u zijn woord gegeven. And God said, En God heeft gezegd, forgive. vergeef. He said, remember not En hij zegt, herinner niet the former thing. hetgeen destijds gebeurd So is. God is saying, Dus God zegt, forget your past. vergeet uw verleden Embrace the en future. omarm de toekomst And move forward. en ga voorwaarts. Now when the enemy attacks you, Nu, wanneer de vijand u aanvalt, he attacks you where the word of God is preached. dan valt hij u juist aan daar waar het woord van God gepredikt is. In Mark chapter 4, In Marcus hoofdstuk 4, verse 15, vers 15, let's go there somebody. laten we daar naartoe gaan. There's somebody's solution for the mind. En zeg tegen iemand de oplossing voor het verstand. There's somebody the word of God. Zeg tegen iemand het woord van God. Why is your mind so important? Waarom is uw verstand nou zo belangrijk? Your mind is the seat of memory. Omdat uw verstand het zaad is van uw geheugen. That's why the things you take in your mind is very important. En daarom de dingen die u in uw verstand opneemt zijn dus heel erg belangrijk. When the devil want to attack your subconscious, Wanneer de duivel uw onderbewustzijn wil aanvallen, he attacks it in 3 ways. dan valt hij op 3 manieren aan. What you hear, Door wat u hoort, what you see, door wat u ziet and what you talk. en door wat u aan kan raken. Are you getting this? Begrijpt u dit? For example, Bijvoorbeeld, an electric iron. een elektrische strijdbout. Many years ago, Vele jaren geleden you touched it. heeft u het aangeraakt. You could remember it. En u kunt u zich nog tot de dag van vandaag herinneren What it did to you. wat dat met u gedaan heeft. That information Want die is in informatie your subconscious. is geregistreerd in uw onderbewustzijn. So whenever you Dus see things like wanneer that, u dingen op die manier ziet, you remember. dan herinnert u zich. Now, get to me. Nu, laten we er naartoe gaan. Those ones along the path are those who have the word sown in their hearts. Tell somebody, their hearts. Zeg tegen iemand hun harten. But when they hear, Satan comes at once by force and takes away the message, which is sown in them. So whenever you are under satanic attack, Dus wanneer u onder een satanische aanval staat, it's because of the word of God that has been preached to you. dan is dat vanwege het woord van God dat tot u gepredikt is. Today you hear forgive. Vandaag hoort u vergeef. The Lord said let go. En de Heer zegt laat los. And he's teaching you how. En hij leert u nu hoe. The same way Dezelfde manier that unforgiving spirit get to you dat die onvergevensgezinde geest tot u is gekomen. through meditation Door meditatie of what they did to you. van wat ze hebben aangedaan. Now God is giving
wat herstel nou inhoudt. Is somebody getting this? Begrijpt u dit? So it doesn't happen automatically. Dus dit gaat niet zomaar even automatisch. Because I come to you and say, you know what? En omdat ik u gezegd heb van, oh weet u, Restoration. herstel. You must change how you think. Nee, u moet uw denken hierin veranderen. If you came from a background Als u van een achtergrond bent gekomen, that you suffer from maybe child abuse, waarin u geleden heeft aan kindermisbruik, there's something you miss. dan is er dus iets wat aan u ontbreekt. Trust. En dat is vertrouwen. You find it difficult to give yourself over. U vindt het dan heel moeilijk om uzelf over te geven. Maybe you were raped. Misschien bent u ooit verkracht geweest. You end up having problems with all men. En uiteindelijk eindigt u door problemen te hebben met alle mannen. Because the target of the devil Want het doel van de is to duivel make sure that you stay alone. is om er juist voor te zorgen dat u altijd maar alleen zult blijven. Preach. So when you see every man on this planet, you are judgmental. Dus wanneer u mannen ziet op deze planeet aarde, bent u heel erg veroordelend. Daarom ziet u. Sometimes I watch TV. Soms kijk ik naar de You see televisie. all these En women dan that zie they je al were. deze vrouwen die ooit verkracht waren. They are talking with so much hate. En ze praten met zoveel haat in hen. Let them kill the rapists. Ja, laat ze al die verkrachters doden. Even if the rapist dies, Zelfs als die verkrachters you will sterven, not be healed. dan zult u nog steeds niet genezen zijn. Dat is het. Dat is het. Can I say it again? Mag ik het nog een keer herhalen? Even if they kill the Zelfs rapist, als ze die verkrachter hebben gedood, you will not be healed. zult u nog steeds niet genezen zijn. Because the rapist Want die verkrachter was a tool was of alleen Satan een instrument van Satan to attack you om u aan te and to vallen leave a mark in en your om een system. markering in uw systeem achter te laten. That mark En die markering can never go away kan nooit without the power weggaan of God. zonder de kracht van God. No matter how many psychological studies you study, Maakt it will not niet take uit it away. hoeveel psychologische studies u wel niet volgt, dat gaat het echt niet For your weghalen. information, En voor uw I informatie, read a lot of psychology. ik heb ook heel veel psychologische dingen gelezen. Ik had een heel groot boek zoals dit. Say, Pastor, you En hij zegt, I read a lot of ja, ik things. heb heel veel dingen gelezen. Don't get it twisted. I'm En not raak er niet mee verdraaid, ik ben niet dom of zo hoor. Because one day I'm going to meet somebody in the world that will Iemand try zegt in to de challenge wereld, the die zal authority of God. uitdagen wat de autoriteit van God is. Psychologists, Psychologen they pass judgment on you brengen een oordeel af op u, based on your outward character. gebaseerd op uw karakter dat u toont vanuit de buitenkant. But they cannot solve why you act the way you act. Maar ze kunnen niet oplossen waarom u doet zoals u doet of gedraagt zoals u gedraagt. Go check their results. Ga kijken maar naar hun Once resultaten. an addict, always an addict. Eens een verslaafde, altijd een verslaafde. Either they take you out from cigarette, Of ze halen je weg van de sigaret en dan zeggen because ze, it's destroying, omdat het je, so it's destroying. het is heel vernietigend. Just take now. Ja, nu kun je een ander pijpje daarvoor in de plaats nemen. Het heeft geen tabak, dus dat gaat niks met je doen. When they see a child Wanneer ze een kind zien that is too busy, dat te druk they is, say, you know what? zeggen ze, weet je wat? En dat is wel Let ADHD. me start this and that and that. Laat Then dat wel everyone gebeuren. they are scheduling counseling. En elke And I maand don't know why you are going there so bad, but the thing never weet changed. niet waarom je daar als ouder nog naartoe gaat, want het ding is helemaal niet veranderd daardoor. Because power Want kracht is not in the hands of the zit man. niet in de handen van een mens. Power Kracht is in the hands of ligt God. in de handen van God. No matter what we do, Maakt niet uit wat we doen. we are not man's solution. We zijn niet de mens hun oplossing. That's why you are a human being. Daarom bent u namelijk de mens. God is the solution to every creator. God is namelijk de oplossing voor alle schepping. He made them Hij heeft ze gemaakt. and he know how we are. En hij weet precies hoe ze in elkaar zitten. En hij weet precies waarom ze doen wat ze doen. That's why God said, En daarom heeft God gezegd, I will give you my word. ik zal u mijn woord geven. My word is me. Mijn woord, dat ben ik. My word is the way. Mijn woord is de weg. My word is the truth. Mijn woord is de waarheid. My word is the life. Mijn woord is het leven. My word is the solution to your problems. En mijn woord is de oplossing voor uw probleem. If you accept my word En als u mijn woord helemaal accepteert, for what it voor says, wat het zegt, and you practice it, en u doet het ook nog, and you take it as
de absolute That is waarheid. my wife's statement. En dat is de uitspraak van mijn vrouw. As the absolute truth, Als de absolute waarheid, you will notice dan zult u zien your life will change from glory to glory. dat uw leven zult veranderen van heerlijkheid tot There heerlijkheid. is nobody in this room Er is niemand in deze ruimte that has not been disappointed before. die nooit is teleurgesteld. There is nobody in every that person that is counseling you has problems. Want zelfs de persoon die u raad geeft heeft ook problemen. Dat is gewoon één groot feit. Can I tell you another Mag story? ik u nog een verhaal vertellen? A psychiatrist Een psychiater that was helping mad people. die gekke mensen hielp. I'm telling you a life story. En ik vertel u hier een levensverhaal. He was so busy counseling mad people. Hij was zo ontzettend bezig om waanzinnige mensen te raad te geven. That spirit jumped on him. En toen kwam die geest ook over hem. He himself committed suicide. En hij zelf heeft uiteindelijk daarop ook zelfmoord gepleegd. He died. Hij is gestorven. Because the spirit said heal yourself. Omdat die geest heeft gezegd tegen hem van dood jezelf. He died. Hij is gestorven. We live in a spiritual We world. leven hier in een geestelijke wereld. Sometimes these so-called people that counsel people, En soms deze zogenoemde mensen die andere mensen raad geven, zonder God, what they don't know, wat ze niet weten, ignorantly, is dat onwetend, op bewust, they take the problems of the people to ze their de homes. problemen van de mensen mee naar huis nemen. They even transfer it to their kids. Ze geven het zelfs over. Sometimes they even become angry. En soms worden They don't even know where it came from. ze weten niet eens waar het vandaan is gekomen. Nee, die geest Transfer to die you. is overgeleverd And aan u. because you are not conscious of the spirit world, Bewustzijn van de geestelijke wereld you begin to act like that. begint u zich nu ook zo te I gedragen. have seen good people Ik heb goede mensen gezien that because they were so busy counseling children with all kinds of cases, they end up becoming like them. die omdat ze zoveel jonge kinderen raad gaven, uiteindelijk werden zoals hen. There was this beautiful girl by me house in Brian. Er was een hele mooie dame bij Meerhuizenplein. One day I look at her, En op een dag keek ik naar haar. I nearly want to cry. En ik wilde bijna naar haar Because she started uitbarsten. talking like the kids. Omdat ze begon nu zich te praten zoals de kinderen die zich als dwazen gedroegen. She started acting like En them. ze begon zich ook zoals hun te gedragen. Me house in Brian. Meerhuizenplein. En hoeveel kennen u het Meerhuizenplein nog? I spoke to her a couple of times. En ik heb een paar keer met haar Sometimes when I hear her talk, soms wanneer ik I hear the same hoor ik spirit dezelfde that geest spoke to the weer, kids. die ook sprak door de kinderen, Like she's dragging something in. net alsof ze iets zelf zo draagt. There's a spirit. Maar dit is een geest die daarvoor verantwoordelijk is. Are you getting this? Begrijpt u And dit? how did that come? En hoe is dit nou She has been uiteindelijk talking to gekomen? the same person. Omdat ze de hele tijd met diezelfde persoon sprak en diezelfde persoon weer. What she doesn't know. En wat ze niet weet, Information begin to move from one place is to dat another. die ene informatie naar de andere kant werd And overgeleverd. demons begin En to take de demonen beginnen nu wortel te schieten daar in their life. in hun leven. And that battle takes place in your mind. En die strijd die bevindt zich in uw verstand. We want to always understand people through their mind, how they talk. We willen altijd mensen maar begrijpen door hun verstand, door de manier hoe ze praten. But it's a lie. Maar dat is een leugen. You see, Ziet u, the two of them can be sitting here. hun tweeën kunnen misschien hier zitten She can be thinking something. en zij kan iets anders denken She's thinking something. en zij denkt ook weer iets anders. Even though they are sisters. En ook als ze zussen zijn, Even though they are husband and wife. ook al zijn ze vrouw en echtgenoot, Why do they think like that? Waarom denken ze zo? The answer is in the Bible. Dat is omdat het antwoord in de Bijbel staat. The Bible De says, Bijbel zegt, go to the book of 1 en Corinthians, laten we naar het boek van 1 Corinthiërs chapter gaan. 2. Hoofdstuk 2. Do this fast. I'm about to close. En laten we het snel doen, want ik sta op het punt om af te sluiten. Next week I will teach you how to present your body. En volgende week zal ik u vertellen hoe uw lichaam tentoon te stellen, hoe het te presenteren. The Holy Spirit I choose to preach. De hele maand heb ik gekozen om te prediken. Look at it. laten we daar naar kijken. 1 Corinthians 1 Corinthiërs, chapter 2, hoofdstuk 2, verse 11. vers 11. One, two, three. Somebody read it in Dutch. 1, 2, 3, iemand leest het voor in het Nederlands. Read it in Dutch. Lees het voor in het Nederlands. Read it for me, please. Lees het alsjeblieft. Read it. Read it. Van vers 1 tot
No, verse 11, just as it is Vers on the 11, board. zoals we zien op het bord. Want wie van de mensen kent de dingen van de mens dan de geest van de mens? Stop there. En stop daar. Read it in English, somebody. Laat het lezen in Engels iemand. And mark it in your Bible. Mark it in your Markeer het Bible. schriftgedeelte in uw Bijbel. Because you are coming in contact with spiritual things. Want u komt in contact met geestelijke dingen. Put a mark on your Bible. It's a Zet een book. markering in uw Bijbel. For what person? No, somebody read it. Read it in English. Do we have an English En speaker? kan iemand het voorlezen in het Engels? Yes, read it, please. Read it from the board, brother Willie. Can you see from the audience of your Bible? For what person perceives, knows, and understands what passes through a man's thoughts, except the man's own spirit? Except the man's own. So you see, Dus ziet u, thoughts, gedachtes, the faculty of memory, de faculteit van uw geheugen, your mind. dat is uw verstand. So it says, Dus dat zegt every the way you are thinking, dat zelfs de manier hoe u denkt, only your spirit knows why. dat alleen uw geest weet waarom dat is. It did not say your husband knows why. En het zegt niet dat uw echtgenoot weet waarom. It did not say the psychologist Het knows zegt why. ook niet dat de psycholoog weet waarom dat is. Should I stand for me? Now, I want you to give me a tip on my job. No, give me a tip. No, I said give me a tip on my job. Don't worry, I want to show them something. Give me a tip on my job. Good. When somebody sees that, En wanneer iemand dat ziet, you call it anger. dan zult u het boosheid noemen. Is that true? Waar of niet? She's angry. Ze is boos. But what caused the anger? Maar wat heeft die boosheid veroorzaakt? Is the root of the anger. Dat is de wortel van die boosheid. What she did En wat ze heeft gedaan, is the surface manifestation of something inside. is alleen maar een oppervlakkige manifestatie van iets wat binnen in plaats is. That's why in the En spirit daarom world, in de geestelijke we don't wereld look at the surface. kijken we niet naar het oppervlakkige. We gaan altijd tot de wortel. And the root En de wortel is a spiritual thing. is een geestelijk iets. As Jesus said, En Jezus zegt, the words het woord that I speak unto you, spreekt tot u, they are zijn spirit geest and they are life. en zijn leven. The only thing that can address this slap Het enige wat die klap kan adresseren is the word. is het woord. You do not get me. En u begrijpt me niet. I said the only thing Ik zeg het enige that can go to the root, dat tot die wortel kan gaan, why she slapped me, waarom ze mij die klap heeft gegeven, is the word. is het woord. A man cannot go there. En een mens kan daar niet Your senses cannot go uw there. zintuigen kunnen Your daar husband gaan. cannot go Uw there. echtgenoot Nobody can go there except the word. gaan, tenzij het het woord is. That's why we see a lot of demonic manifestations in the church. En daarom zien we heel veel demonische manifestaties in de kerk. And we don't know how to help people. En we weten niet hoe mensen te helpen. Somebody is sick. Iemand is ziek. You come to the person and say, U gaat naar die persoon toe en u zegt, get well soon, get better. ja, word maar gauw beter. Oh, this fever. Oh, deze koorts. Can I ask you a question? Maar mag ik u een vraag You stellen? slept well at night. Je hebt goed s'nachts geslapen. Je wordt 's ochtends wakker. Je bent ziek. Wat is er met u gebeurd? The sickness Die ziekte is a manifestation is een manifestatie of something. van iets. What is that thing? En wat is dat ding dan? Psychologists can never tell you. Psychologen kunnen u hier absoluut niet het antwoord geven. Man doesn't have the answer. De mens heeft ook het antwoord niet. But God has. Maar God heeft het wel. So, I'm taking you somewhere. Is somebody Ik denk er here? ergens naartoe. Is iemand hier met mij? That's why the Bible says En in daarom Hebrew. zegt de Bijbel in het boek van Hebreeën. Who is learning something here? Wie leert er hier iets? Hebrew chapter 4. Hebreeën hoofdstuk 4. Tell somebody the word. Zeg tegen het woord. How many times have you prayed for people with anger? The anger they know. En hoe vaak heb je wel niet voor mensen gebeden met woede en die woede is niet weggegaan? Start telling me. How many have you prayed for somebody with Heb je anger? wel eens voor iemand gebeden die last van woede had? Did they really do? Zijn ze echt veranderd? No. Nee. What happened? Wat is er gebeurd?
At that moment, Op dat moment you cast out the spirit. blijven die geesten Then eruit. you do not deal with the problem. Maar je hebt niet afgerekend So the met het spirit probleem. always knows how to come Dus back. die geest weet altijd weer hoe die moet terugkomen. I think you didn't get me. You see, Ziet u? somebody can be dealing with anger management. Iemand kan te maken hebben met That woedeuitbarstingen. is the cause. Daar One of the heeft psychological oorzaak. causes is anger management. En een van de psychologische oorzaken zijn I woedeuitbarstingen. have it in my room. Ik heb het in mijn kamer. He said, do you know all these things? Yes. En zegt, leest u al deze dingen, ja? I'm dealing with human beings. Want ik heb te maken toch met mensen? He said, you just keep on En reading. zegt, en je blijft maar lezen. You know, it is not me Nee, that weet will u, read. het is niet ik die dit wil lezen. God placed me there. God heeft me daar geplaatst. So I can talk to both worlds. Zodat ik tot beide werelden kan spreken. You see, people that never get very far in life, they are so narrow-minded. Ziet u, mensen die niet heel ver komen in het leven zijn heel erg nauwgezet met hun gedachten. If you want to stay white, stay Als u white. wijd wil blijven, blijf wijd. You'll be narrow-minded. Dan zult u If you want to stay black, stay black. kortzichtig zijn. You'll be narrow-minded. But if you just come out of your Als je room zwanger blijft, blijf and you look at the world, En als je gewoon you see kijkt Chinese, en je ziet Chinees, India, je ziet India, Caucasia. je ziet God is telling you, dan he's vertelt communicating God a message. u en dan communiceert hij een boodschap aan u. Integrate or you stay ignorant and die. Integreer, anders blijf je onwetend en dan sterf je er uiteindelijk in. Because the Chinese man knows Want die something you don't. Chinees, die weet iets wat u niet weet. So I choose not to die like a fool. Dus ik heb ervoor gekozen niet als dwaas te sterven. It's not wrong thing to study, Het is niet verkeerd om te studeren. but it's very stupid to be a fool. Maar het is wel heel dom om een dwaas te zijn. That's why some people deal with inferiority problem. Because they already have identity crisis. En daarom hebben sommige mensen te maken met een minderwaardigheidsprobleem. It's not because you're white and black that makes you superior. Het is niet omdat je wit In short, what makes superieur maakt. one superior from the other is nothing else except God that put information in them. Kortom, wat de ene superieur van de ander maakt, is helemaal niets dan alleen maar wat God in hen geplaatst heeft. It's not your call that is taking you to heaven. Het heeft niks met je kleur te maken dat je naar de hemel zal gaan. Do you get what I'm saying? Begrijp je wel wat ik hier zeg? By the way, what is color? Trouwens, wat is kleur If they nou? did not tell you that you are white, will you ever know it's white? That is what you Als ze je niet hadden verteld dat If je they did dat not tell you you are black, je dacht te will you ever know? wit zou zijn of dat When het you zwart zou get zijn. to 1 plus 1 is 2, have you ever seen 2? Let me not go there today. Let's get to Ja, the dat is wat 1 plus 1 is. Maar heeft u ooit die 2 gezien? So let me not go there. I can change this rules. Laten we daar niet in gaan, want anders kan heel de boodschap hierdoor veranderen. Oh, Jesus. Allow me to say that. Look at it. Laten we er naar kijken. Hebrew 4 verse 12. Hebreeën 4 vers 12. So, now the word Nu het woord is what discerns is datgene wat onderscheiding maakt the thoughts of men. tussen de gedachten van de mens. Put King James. En laten we de King James versie gaan We are about to kijken. close. Want we staan op het punt om af te sluiten. Oh, Jesus. This is foundation that you are hearing. En dit is alleen nog maar het fundament wat u hier hoort. I'm not even somewhere else. I'm just still in foundation. En ik ben alleen nu nog maar bij het fundament. Do you know? No. For the word of God is quick, powerful, and sharper than any two-edged sword, piercing even dividing asunder of the soul. Van de ziel. Somebody say the mind, Iemand zegt uw verstand. the spirit. De geest. So you have a spirit, Dus u heeft een geest. and the joints and marrow, your body. En van gewrichten en merg. Dat heeft te maken met uw lichaam. So wherever Dus wanneer you act out of anger, vanuit woede. I came with the word. I came now with the word. Ik ben nou met het woord gekomen. I say forgive. En ik heb nu gezegd vergeef. Go past your anger. Dan gaat het dus toch veel verder dan uw woede. It goes deeper than your anger. Dan gaat het dieper dan uw woede. Because it goes to the area in which nobody can reach. Omdat het naar het gebied gaat waar geen mens kan reiken. Because the word
will start questioning you. Want het woord zal u nu vragen stellen. Why are you acting like that? Waarom gedraagt u zich nou zo? If you only listen, Als u maar geluisterd and I had, told you to let it go, dat ik u had gezegd van laat het nou you will los, not be angry. dan zou u niet boos zijn Because geworden. every anger has a root Zelfs cause. boosheid heeft een worteloorzaak. Unforgiveness has a root cause. Vergevensgezindheid heeft een worteloorzaak. The slap Die klap that she gave to die you, ze aan had gegeven, put your hand in. The slap she gave to me die klap die ze me had gegeven, was as a result of her meditation. was als resultaat van haar meditatie. She has been meditating about it, Zij heeft erop gemediteerd. thinking about Ze it. heeft erover So nagedacht. now it becomes En uncontrollable. nu wordt het onbeheersbaar. It manifests in the En form of dan desire. manifesteert het in de vorm van een klap. Is somebody getting it? Begrijpt iemand But dit? now, Maar nu, another way. een andere manier. She's angry. Ze is boos. Or I made her angry. Of ik heb haar boos And gemaakt. she's meditating En ze mediteert about the love of God. over de liefde van God. How God is. Van hoe God And she is. begins to En see ze begint te zien offense dat belediging of the devil. van de duivel afkomt. The devil En de duivel is the source of is offense. de bron van belediging. You want me angry Hij wil dat ik so boos that I will ben. act like a fool. Dat ik me zal gedragen als een dwaas. Because the Bible De says Bijbel zegt anger dat woede rests rust in the bosom en de boezem of fool. van een dwaas. So she begins to meditate on that. Dus ze beginnen nu op te mediteren. So instead of her giving me Dus in plaats van dat ze mij een klap geeft, say I love you. omarmt ze me en zegt ze dat ze van me houdt. And I pray for you. En ik bid voor je, And the Lord will help dat de Heer je zal helpen. you. Weet u dan wel, Begin to cry. dat ik dan nu in huilen kan Not uitbarsten? because of anything. Niet vanwege iets of She zo, breaks maar ze something. breekt iets And she hit the en roof. ze slaat haar de wortel en ze draait die geest uit. Me and evangelist. Ik en We evangelist. met somebody in the Er street. zijn iemand op straat I'm about to tegengekomen. close. En ik zou een punt af te sluiten. One of these swearers. Een van deze people that is on the streets. The guy evangelist tried to approach him. Een evangelist probeerde hem te benaderen. The guy was bitter. En die man was zo verbitterd. Because sometimes people evangelize and I just watch. Want soms, als mensen The evangelisten guy began to show something. en die man die begon allerlei soort dingen uit te praten richting The evangelist. evangelist didn't do En anything. evangelist had helemaal niets The gedaan. evangelist said, En okay. toen zei evangelist, I oké, understand. Can I pray for ik you? begrijp het. Say, no, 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 Hij zei, no, no, nee, ik wil niks horen. So I opened my hand. Dus ik opende mijn armen. I said, can I En hold? ik zei, maar mag ik jou een knuffel geven? I love you. Want ik hou van je. The guy broke down. En die gast, hij brak gewoon, hè. He was bitter. Hij was zodanig verbitterd geraakt. How did I know? En hoe wist ik dat dan? The spirit. Het was door de I geest. cannot know. Ik had het zelf niet eens kunnen weten. And when I hugged this guy, En toen ik die man een knuffel the guy gaf, was, you know, the guy was smelling. en die man, hij Then zei, evangelist een was evangelist, watching. kijk. I love evangelist. En ik hou echt van evangelist. He said, this my papa is a bit En ze strange. wel, met He mijn kind papa of is answer een it beetje tegen. Hij is soms zo So let me be watching because zijn we gewoon the way this guy is op de talking, manier you don't know what waarop is hij going weet niet wat er uiteindelijk kan gebeuren door. He always watch. He Hij is kijkt watching. altijd. So I embraced the guy. Dus ik gaf die man een omhelzing. Then I began to pray for En him. toen begon ik voor hem te bidden. He accepted the prayer. En hij accepteerde het gebed. And I was praying for him. En ik bad voor hem. And I was praying for En him. ik was voor hem aan het bidden. En ik was voor hem aan het bidden. I said, En ik Jesus. zei in Jezus' He naam. said, Amen. Hij zei amen. Then he gave me their street box. En toen gaf hij me een strijdbox. You see, Ziet u, human solution de menselijke is in oplossing the hands of God. ligt alleen maar in de handen van God. There is no such thing as impossible. Er is niet zoiets als onmogelijk. Your wife Uw vrouw every day beat that woman kan zelfs een verbitterde vrouw when zijn you marry her. wanneer u haar trouwt. I'm telling you, sir. En ik vertel u feiten hier. Situations, that is your wife. Maar dat is uw vrouw, hè? It's not a mistake. Het is geen fout hoor. Situations in life Door situaties in het make leven her bitter before you met her. is zij verbitterd geraakt voordat u haar tegenkwam. Every little thing Elk klein in the dingetje house, thuis. she overreacts. En ze reageert daar heel heftig op. You need God. Daar heeft u gewoon God Each nodig. person need love. Want zo'n persoon heeft juist liefde nodig. Without you telling the person, Zonder dat u de hele tijd aan die persoon gaat vertellen hoe verschrikkelijk die persoon wel niet is. and when she's healed, En wanneer ze she will genezen is, multiply what she receives and zal give it ze back.
vermenigvuldigen datgene wat ze heeft ontvangen en het juist teruggeven van But why is the wife like that? waarom is die vrouw dan zo? Subconscious. Door haar onderbewustzijn. You have meditated a lot of wrong Doordat ze things. veel op verkeerde dingen heeft gemediteerd. You have soaked your mind with a lot of evil things. Ze heeft haar verstand doordrenkt met heel veel slechte And the zaken. target of God is to remove it. En juist het doel van God is om dit weg te halen. He does it with his word. Hij doet dit met zijn woord. Tell somebody the word. Zeg tegen hem het woord. Tell somebody the word. So when you don't read Dus your Bible, wanneer u de Bijbel dus niet leest, and when you don't practice en your wanneer Bible, u niet uw Bijbel in praktijk brengt, some people think sommige mensen denken dat wanneer ze naar de kerk they komen, are doing the pastor a favor. dat ze dan met voorganger wel een pleziertje doen. Change your mind. Nee, verander je in hun denken. You are not doing me a favor. Ik doe mij niet een plezier And mee. some people also think En sommige mensen denken ook when they read their Bible, dat wanneer ze de Bijbel God will lezen, love them more. dat God God loves you whether you read your Bible or not. God houdt van u, hoe u de Bijbel leest. Can I help you? Mag ik u helpen? God loves you. God houdt van You u. are the one dying in your heart, Die not God. sterft van onwetendheid, niet God of zo. Because God wrote the Bible. Heeft die Bijbel geschreven. So when you read the Bible, Wanneer u de Bijbel leest, you are helping dan yourself. helpt u You uzelf. are not helping Dan God. helpt u God nog niet. God's method of helping you God zijn methode van u te hulp te schieten Is de Bijbel. is door zijn Bijbel. But if you don't read it Maar als u het niet gaat and lezen practice it, en het in praktijk you will be brengt, like some of dan these zult u Christians zijn als zo'n christen that came to church on die naar Sunday. de kerk komt op They were in zondag nightclub on Saturday. en op zaterdag gewoon uitgaat en naar een nachtclub. So the world doesn't know how to place you. Dus de wereld weet dan toch niet hoe u They zit. don't know whether you are a Ze Christian or weten you are a niet of u demon. een christen bent of een demon dan. They don't know. Ze weten het You niet. are in church on U Sunday, bent op zondag you fornicate on Saturday. en op zaterdag pleegt u hoerderij. Then when you sit in the church, your church gown alone is too holy than Dan the is uw preacher. kerkgewaad nog heiliger dan de prediker zelf. It is not in your clothes, Het brother. zit hem niet in uw kleren, broeder. Neither is it in your looks. Ook zit het niet in hoe je rijdt. It's not even how nice you talk. Zit hem ook niet in hoe It's in you. je praat. Maar And it's coming out from you. en dat komt uiteindelijk uit u. So solution for your mind. Dus de oplossing voor uw verstand Meditate. is dat u moet mediteren On the word of op God. het woord van God. You want to remove all the stains in your life. Hij wil namelijk al die vlekken uit uw leven halen. Some people have all kinds of stains. Sommige mensen hebben allerlei soorten vlekken. Rejection stain. Afwijzingsvlekken. Unforgiving stain. Onvergevensgezindheidsvlekken. Bitterheidsvlekken. Verwarringsvlekken. All those things. Al dit soort dingen. God want to remove. Die wil God juist It is in weghalen. your soul. Het bevindt zich in uw ziel. You can only do Maar hij kan dit alleen maar doen through your permission. door uw toestemming. That's why James said, En daarom zegt Jacobus, get rid of all uncleanness. leg alle vuiligheid af. Hoe? By the word. Door het woord. The word of God is simple Het woord van God is heel simpel. for the ones that want to take it that way. Voor degenen die het echt zo willen It's omarmen. not a manipulative thing. Het is namelijk niet iets wat met It's not manipulatie te 10 maken steps heeft. to Het heeft success. ook niets te maken met die 10 stappen tot succes. 10 steps to be rich. 10 stappen om rijk te worden. And some people come to church. En sommige mensen komen naar de kerk. This is what I'm listening. En dan is dit wat er Now you gebeurt. have Jesus. Ja, nu heb je Jezus. You are very rich. Nu ben je heel rijk. Everything is going to go good. Alles gaat nu goed gaan. Everything is fine. Alles gaat nu prima. There's somebody that is half true. Zeg tegen van ja, maar dat is de halve waarheid. They should tell you Ze moet u vertellen challenges you dat have. er uitdagingen zullen komen. Maar omdat u dus Jezus heeft, zult u ze overwinnen. Stand on your feet. U mag gaan staan. They should not make you feel like you will never have problems anymore. Ze zullen u niet moeten laten voelen alsof u nooit meer problemen gaat hebben of zo. That is how they lie to you. Want dat is hoe ze When you start having problems, you leave church. En wanneer u dan problemen heeft, gaat u in één keer weg uit de kerk. Say this thing is too tough for me. Ja, want dit is zwaar voor me. They should tell you the Ze purpose of moeten the u word. vertellen wat het doel is van het woord. Het is juist af te rekenen met uw uitdagingen. And give you the En victory. u juist die overwinning te geven. Lift up those Dus hands. hef die handen op. The Father, thank Zeg, you. Vader, dank u. Help me Help mij to feed my subconscious om mijn onderbewustzijn te voeden with your word. met uw woord. That I will defeat Dat ik zal verslaan every satanic elke assignment satanische opdracht against my life. tegen mijn leven. Thank you, Lord. Dank u, Heer. I'm a new creature. Ik ben een nieuwe schepping. The mind of Christ Ik heb het verstand van is dominating Christus. En het me beheerst mij. as I practice the Als ik de Bible. Bijbel doe.
on the daily basis. Elke dag weer. In Jesus' In name. Jezus' naam. Amen. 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 How many of you are blessed En today? hoeveel van u zijn gezegend vandaag? Look at your neighbor. Kijk naar de buurt. Say, neighbor, choose to grow. Choose to grow. Say, choose to grow. Choose to grow. Say, grow. Word volwassen. Say, put on Jesus Zeg, trek Jezus aan. every day. Elke keer. Ask your neighbor, did you take shower this morning? En vraag je aan, heb je al een douche genomen deze ochtend? Did you know what your shower is? Weet je wel wat die douche is? The word of God. Did you take shower this En morning? Do you know that you were just washed? weet u wel dat je juist gewassen Do bent? you know that when you were hearing the word, Jesus was washing you up? Dat Jezus gewassen was. So now tell your neighbor, I took a good shower. And I really smell good because of the word.